De rest is waarom op Sportpark de Grijden op het Jereveen dat de B-junioren van Nij scoort en DWP sneeuwtjinkel voetballen. Nevens een van de trainers waart het een ordinaire skoppartij. Na de wedstrijd zo'n 14-jarige speler van DWP bedriegen geweest ha. We pakken je maandag wel op school. Dat bade dus juster. Hier, dicht bij het King College, daar beide voetballers op zitten. Ja, het is natuurlijk heel vervelend dat iets wat met sport te maken heeft, dat dan vervolgens escaleert op deze manier. We zien het ook een beetje als een momentopname in die zin van die jongens die hebben ruzie met elkaar gekregen ergens over. Dat is geëscaleerd hier bij de school. Ja, daar moeten we het natuurlijk samen over hebben dat dat niet de bedoeling is en dat je zeker niet op deze manier met elkaar om moet gaan. Het is het parteer van de dij bij de leerlingen van het King College dat onder OSG 7 Wolden valt. Vroeger heb ik geregeld contact met het slachtoffer dat thuis zit. De jongen had een huddenklap in de holle kregen en is onder jokbonken verwonnen rekken. De dierder is door de squallen op het matje roppen. Die is intern geschorst. Daar zijn ook gesprekken mee gevoerd inmiddels al. We gaan met de ouders om de tafel van beide jongens. Er zijn contacten geweest met de vader of met de moeder van de jongen die nu thuis is. Die in ieder geval een hersenschudding daaraan over heeft gehouden. Dus dat vinden we wel dermate ernstig dat we daar ook samen echt vooral met elkaar over moeten praten. Om het uit te praten en ook dat excuses over en weer gaan. Maar dit kan natuurlijk niet. Beide voetbalverenigingen stellen een onderzoek in en willen nog niet kwijt over het incident. De KNVB liet weten dat een speler schorst worden kan, ook al is de wedstrijd al dagen lien. De politie is nog net inschakelen om te ordenen er mij een parteer uitkomen willen. De ouders die vinden het wel heel ernstig wat er gebeurd is en overwogen ook serieus om aangifte te doen. Van het feit dat het wel een heel ernstig vergrijp is natuurlijk. Dus het is nu een afweging op dit moment om ook eens te kijken of de situatie netjes kan worden afgerond.